De kans is groot dat zeehoenden in het Frieske Waardgebied besmet raken met een dodelijk virus. Daarom weken binnen er honderden zeehoenden ongespeeld op de Waardzeekust in Duitsland en Denemarken. Vanuit universiteiten in Rotterdam en Hannover is er onderzoek die naar het virus. Heeft viroloog Osterhaus kende zeehoenden onder een slimme longontsteking. De voedselbank in Smellingelaan het druwend verlet van nieuwe vrijwilligers en nieuwe bestuursleden. De neet is zo heeg dat het bestuur denkt dat wanneer er geen nieuwe vrijwilligers komen, het bestuur van de Itensbank faai komt te staan. Inwoners van Vio het vanmorgen in actie kwam, zien automobilisten die haar net aan de verkeersregels houden. De trok in de dik, Weensum-Deersum, werd opknapt. Auto's moeten omrijden, maar gewoon automobilisten letten net goed op de borden. Rennen vers bij Vio het. Gewoon rijden over een fietspaad verder. En dat pikken de dwarsbewoners net. Een wenborkerij in Elslo had toch een brand vannacht. Zoveel ski oproen dat er voor eerst net meer in wennen worden kan. Op het stuit dat de brand uitbruts, wie er iemand bewenst thuis, zwie op het tijd boeten. In de borkerij is een bed and breakfast onderbracht. Er is een soort reek- en wetterskiën. Joen en vannacht eerst droeg, letter volgt het Rijn. Het wordt 12 graden en de zuidwestenwind helpt on onthut. Morgen eenjesdag, maar Rijn, warm waar, maar kans op tonger en zwieren windstjetten. Het wordt morgen 14 graden, in het watergebied mogelijk zuidwesters warm.